Kia ora en welkom bij het Orakel van de Ziel. Ik ben Lindsay Hebbelinck, bezielster van Lindsay's Lighthouse. We zijn toe aan de 7e en voorlopig laatste aflevering tot de kerstperiode, gezien ik op 11 november voor 5 weken op retraite vertrek. Goed, we zitten nog steeds volop in de kernenergie van schorpioen. Met zon, Saturnus, maansknoop en Mercurius retrograde in dit teken. Dus karmische patronen en herhalingslussen beëindigen, relationele kwesties afronden en in het licht brengen, seksuele en financiële zaken healen, uitgestelde rouwprocessen doorleven. Met andere woorden, alles wat we neigen om onder de mat te vegen of in het onderbewuste te laten, wordt naar boven gebracht, omdat we ons wezen zouden kunnen reinigen en voorbereiden op het indalen van hoger bewustzijn. Nu, vanaf 22 november gaat de zon over van schorpioen naar boogschutter. Mercurius voegt zich erbij vanaf 5 december. En hoewel we nog een tijdje in de diepte zullen gaan en naar de kern van onze thema's, ons leven, gebeurt er een shift door de energie van boogschutter. Dit teken brengt ons bij synthese en het vormen van een hogere waarheid, een vernieuwend geloof en heling in onze overtuigingen. Wat schorpioen aanwakkerde om los te laten en te transformeren, krijgt nu een hogere betekenis, een nieuwe zingeving. Boogschutter brengt ons naast synthese ook bij het verlangen om naar buiten te treden en nieuwe horizonten te verkennen, om terug te ademen en opwaarts te vliegen. Om je idealen te verkennen, te reizen, gelijkgestemden te ontmoeten, je geest te voeden met bewustzijnsverruimende zaken, zoals bijvoorbeeld vernieuwende literatuur of cursussen. Vooral vernieuwing en hoger perspectief is aan de orde, omdat de planeten in boogschutter een driehoek met Uranus en Ram maken. Een gevoel van herwonnen vrijheid of een nieuwe beleving van vrijheid is daarom tevens mogelijk. Nu, in het oude paradigma stond boogschutter voor goeroes en priesters. In het nieuwe paradigma, of de nieuwe tijd, verbindt boogschutter jou met je innerlijke goeroe, je innerlijke priester-priesteres. Het is de drang om een innerlijke waarheid op te bouwen en trouw te blijven aan je innerlijke weten. Probeer om eens niet de mening of het advies van een ander te vragen of na te streven en maak contact met je innerlijke goeroe, je innerlijke meester. Durf vertrouwen op je eigen aanvoelen, je eigen waarheid en je eigen verlangens, want je verlangens zijn de taal van je ziel. En onthoud dat er niet zoiets is als één waarheid. Het teken boogschutter nodigt ons daarnaast uit om een gezonde visie op God of goddelijk te ontwikkelen en je cellen te voeden met licht. Oude religieuze dogma's en beperkende spirituele overtuigingen vragen om losgelaten te worden, zodat je een nieuwe waarheid kan ontwikkelen. Laten we samen onze cellen voeden met licht, zodat we opwaarts kunnen reiken, ons bewustzijn kunnen verhogen en een nieuwe waarheid kunnen ontwikkelen. Laat ons dan beginnen met een paar keren goed in en uit ademen. Waarbij elke adembeweging een uitnodiging is om ten volle in het hier en nu aanwezig te zijn. Ten volle in die stralende innerlijke tempel in je hart, die tijdloos en eeuwig is. En ervaar een prachtig zonnelicht in je hart.
trillend, dansend en vibrerend, meepulserend in het unieke lied van je ziel. En elk uitademen is een diep ontspannen en loslaten van gedachten, lagere energiefrequenties, spanningen, twijfels, angst. Laat maar los. En focus zachtjes in dat mooie, liefdevolle licht in je hart. Terwijl duizenden vleugels van licht je omhullen, koesteren en dragen. En je een diepe zalving van troost ontvangt. Troost en draagkracht. De engelen weten 2013 voor jou niet zo makkelijk was. Laat je dan maar dragen in die zachte, warme vleugels, die nu als het ware een grotje van licht rondom jou vormen. Een grotje waarin je even tot stilstand kan komen en alles kan loslaten. Een grotje waarin je kan herbronnen, eenvoudigweg door te zijn. En niet langer iets na te streven. Of te moeten werken aan jezelf. Je mag gewoon zijn. Want in het zijn ligt de enige waarheid, de absolute waarheid. In het zijn ben je volledig in stroming en in flow. Mee met de goddelijke timing, mee met de vibratie en het weten dat alles perfect is zoals het is. En zucht dan maar eens diep en vol. En laat je maar heerlijk neervlijen op een prachtig kristallen bed dat in deze grot aanwezig is. En vlei je maar heerlijk neer op dit kristallen bed. Je hoeft niks te doen, gewoon te zijn en te ontvangen. Terwijl de engelen hun vleugels nu bundelen en een druppel kosmisch licht vanuit de grote centrale zon, het grote kosmische hart, laten indalen. Een druppel puur kosmisch licht dat tijd en ruimte volledig overstijgt. En ervaar hoe de engelenvleugels de druppel heel liefdevol en zacht laten indalen. En hoe je nu baat in een oogverblindend licht dat jou nu nog dieper ondersteunt in het loslaten van welke gedachte dan ook
die jou weghoudt van je pure zijn, van je pure volmaaktheid. Van het leven in het nu. Leven vanuit je hart en je ware zijn. En adem dan terwijl de druppel via je kruin indaalt. En een helderheid in je hoofd brengt. Een helderheid die alles overstijgt. En transformeert. Niet door te doen, maar door te ervaren en te omarmen. Adem diep en ontvang. Terwijl de druppel nu dieper indaalt naar je keel. En weet hoe het licht van de druppel als een waaier uitstraalt naar je aura, je energieveld. En heel de grot, de engelengrot, nog intenser verlicht. Helderheid in het spreken van je waarheid. Liefdevol. Balancering tussen jij en de omgeving. Oprecht. Helder. Versmelting met de omgeving. Zien en herkennen dat alles één is. En we samen de eenheid in verscheidenheid ervaren. En zo glijdt als vanzelf de druppel naar je thymushart en je hartchakra, waar hij versmelt met je innerlijk zonnelicht in een intense explosie van liefde in je hart zich ontvouwt. In diepe ontroering en erkenning dat je goddelijk bent. Dat je nooit afgescheiden bent geweest. Dat je altijd al volmaakt en één bent geweest. En zo vloeit dat prachtige licht vanuit je hart dat nu één is met die druppel, ook naar je bekken. Bevlooit je benen en je voeten. Het is alsof de onderkant van je lichaam een kelk wordt. Een kelk van licht die nu versmelt met de aarde. En je voelt dan, erkent dan ook die eenheid met de aarde. Haar prachtig, liefdevolle schoot. Getooid met glinsterende kristallen, die nu als het ware een poort naar haar hart vormen. En in die stilte die nu ontstaat, kan je ervaren hoe jouw ritme en het ritme van haar hart zich op elkaar afstemmen.
affirmeer dan samen met ons. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. En adem goed door. En ervaar hoe heel het kristallen bed waar je in gedragen wordt, meedanst en zingt in deze goddelijke kracht, in deze liefdeservaring. En de engelen, je aura, als het ware in een prachtig gouden licht zetten. En hoe ze dit gouden licht ankeren, verstevigen, zodat dit bewustzijn blijvend is voor jou. Dankjewel, Divine Spirit. Dankjewel, stralende engelen, kristalwezens en moeder aarde. Dankjewel. En strijk dan even je lichaam af, terwijl je zachtjes op eigen tempo je ogen opent. Laat ons dan even de kaarten erbij nemen, het orakel van de ziel, om een boodschap ter verdieping te ontvangen. Eventjes inzoomen op het kaartje. De titel van de kaart is leren. Gezien vanuit het perspectief van de huidige energie gaat het hier om het ontwikkelen van een ander perspectief op leren en leerprocessen. Om te stoppen met streven naar iets of je best te willen doen en te evolueren naar leer-plezier en op een diep niveau te erkennen dat het leven een groeispel is. Groeien en leren vormt onze ziel. Groeien en leren geeft onze ziel de mogelijkheid om zich te ontwikkelen. Vanuit het perspectief van de ziel is er geen juist of fout. Alles is een ervaring. Dus de uitnodiging is om je huidige proces en groeitraject niet langer te zien als een zware les, maar als een vorming, een polijsten van je wezen,
waardoor je innerlijke kracht en je unieke stralende talenten nog beter tot hun recht kunnen komen. Polijsten betekent overtollige hoekjes en kantjes verwijderen, zodat de vorm die nu aan de orde is tot zijn recht kan komen. Adem daarom regelmatig in die mooie goddelijke druppel licht in je hart, terwijl je affirmeert meermaals: ik ben licht, ik ben liefde, ik ben goddelijk, ik ben volmaakt. Zo, jullie zullen me een tijdje moeten missen, want ik vertrek volgende week voor een aantal weken op retraite. De volgende aflevering mag je verwachten rond kerst. Weet dat je in het archief kan duiken van de vorige afleveringen via YouTube, het YouTube-kanaal Lindsay Hebbelinck. En tot dan, draag het licht in je hart. Kia ora, namaste, aloha.